Geslaagd. Ik ben Monica en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Deze week ga ik leren skateboarden. Oké, ik ben hier in mijn garage en ik ben ergens achter gekomen. Ik heb geen skateboard. Ik dacht dus dat dit een skateboard was, maar dat is het niet volgens mij. Want volgens mij, nou oké, ik weet niet, ik heb er geen verstand van, maar... Nou oké, misschien is het wel een skateboard, maar dan heel klein. Ik bedoel, ik denk niet dat ik hierop kan leren skateboarden, want mijn voeten passen er niet eens op. En hij kan niet draaien, hij kan niet zo, hij doet gewoon zo vooruit en dan is dat wat je moet doen. Wacht, ik zal het even laten zien. Oké, kijk. Als ik mijn schoen hierop zet, waar moet mijn andere voet? Mijn zusje wil nog een pennyboard. En ik weet niet wat. Volgens mij is een pennyboard. Is dat gewoon een merk? Ze heeft hem gecustomized. Toen ik nog op de basisschool zat, had ik dit waveboard. En dan ging ik echt elke middag na schooltijd mee waveboarden. Maar dat is alweer 5 jaar geleden. Lijkt me wel leuk om weer een keertje te waveboarden. Dus dat ga ik nu gewoon even doen. Even kijken of ik het nog kan. Ja, voor de rest heb ik ook wel eens geprobeerd om te, hoe heet dat? Een soort van schaatsen, maar met rolletjes, skates. Dat heb ik ook wel eens geprobeerd, alleen ik ben een soort van te bang daarvoor. Ik kan gewoon niet goed functioneren als er wielen onder mijn voeten zijn. Nou, en ik ga proberen te skateboarden. Mijn zusje kan dus longboarden. En dit is zo'n super groot ding, weet je wel. Zo eentje die echt zo groot is als je halve jezelf. En dat heb ik nog nooit geprobeerd. Of in ieder geval, ik heb wel eens een soort van een poging gedaan. Ik heb erop gelegen. Dat vond ik wel leuk, maar ik zou er niet durven op te staan. Want dat is eng. Maar het doel van vandaag is dus om op het longboard te kunnen staan. Oké. Een vriendin appte me net van, hey, ik verveel me. Zullen we afspreken? En ik had zo gesnapt... Oh, de camera is een beetje... Maar ik had zo gesnapt van, hey, ik ga leren skateboarden. Alleen ze zei dus, hey, gaan we skateboarden? En ik was zo van, ik vind het heel leuk om met je af te spreken, maar... ik kan nog niet skateboarden. Dus ze komt er zo aan. En ik ga snel proberen te longboarden. Dus ik ga gewoon niet zeiken en ik ga gewoon yay. Ik kan dit. Oh my god. Oh my god. Ik doe het gewoon. Oké. Okay. Exciting. Oké, okay, ik moet nog kunnen sturen, stoppen. Ja, dat ga ik nu oefenen. Of zo. Stuur, stuur, stuur. Oké, en nu meerdere keren stappen. Oh, ik kan trouwens ook stoppen, want dat heb ik de afgelopen keren allemaal al gedaan. Nou ja, ik ben natuurlijk ook tegen dingen geknald, maar... Oh, het is zo donker. Steffi is net naar huis gegaan. En het was zo leuk. Ik wist echt niet dat ik soort van zo... Ik zal even vertellen hoe het ging. Oké, ik begon dus. Ik struggelde nog heel erg met vooruitkomen en... Nou, niet zozeer... Ja, wel vooruitkomen, ja. En hoe langer we bezig waren, hoe beter het ging. En de terugweg hebben we bijna in 1 keer geskateboard. Ik heb er geen beeld van, behalve dit. En dat was... Toen ik het nog moest leren, soort van. In het begin was ik heel vaak aan het stoppen, omdat ik gewoon niet kon sturen. Maar op een gegeven moment kwam ik erachter dat je soort van je lichaam ook moet gebruiken om een andere kant op te gaan. Ik heb dus dit board. Het is super klein, maar ik denk wel dat ik er nu op durf.
wil jullie nog even wat vertellen. Want voordat ik op het bord durfde te staan, moest ik iets doen. En misschien vindt iedereen het gek. Ik deed mijn ogen dicht. Beelde me in hoe ik met mijn rechtervoet op het bord stapte. En hoe ik soort van mijn linkervoet gebruikte om af te zetten. En dan gewoon op het bord ging staan. En toen ging ik het proberen. En ik durfde het gewoon zoveel beter. Tot morgen. Gisteren was ik zowat de hele dag van huis weg. Dus ik heb niet kunnen skateboarden. Dus laten we even zeggen dat vandaag dag 2 is. Nou, ik heb vandaag ook niet geskateboard. Nou, het enige skateboarden wat ik heb gedaan is van de ene kant naar de andere kant van de garage. Want daarachter hebben we nog wat tuin. En nu is het makkelijker en korter om van de ene kant naar de andere kant te rollen in plaats van te lopen. Kost veel minder moeite en tijd. Oké, ik voel net de spetters van regen, dus ik moet opschieten. Maar goed, zoals jullie net zagen was ik op het longboard. Alleen toen zei Denise, mijn zusje, zo van hey, je doet dit fout. Dus toen ging ze het voordoen. En terwijl ze het voordeed, ging ze gewoon weg. Dus toen bleef ik achter met pennyboard. En daar zit ik nu op, want ik kan het. Ik was natuurlijk helemaal bang van, oh nee, kan ik dat wel? Maar toen deed ik het gewoon, want ik dacht, oké, ik moet nu wel, want anders kom ik niet thuis. Dus doe het gewoon als je het niet durft. Nog 3 dagen heb ik over om deze video te maken en ik dacht nou, hoe kan ik deze video nog leuker maken? Het antwoord was natuurlijk al snel bedacht, outfit. Elke dag kies ik 1 board en daar stel ik dan een outfit bij samen. Deze dag ga ik voor de longboard en ik dacht, ja, die wielen zijn rood. Wielen zijn rood. Dus wat kan ik daar nou bij doen? Misschien is het leuk om de primaire kleur te doen. Dus ik heb dit gele, hoe noem je dat, topje. En is het blauwe broek. Nou ja, de primaire kleuren zijn natuurlijk cyaan, magenta en geel. Maar hey, en ik heb natuurlijk ook nog schoenen. Laten we maar gaan. Oké, kom, we gaan. Wat leuk. Ik zei dus dat het onmogelijk was om op dit bord te rijden. En dat is waarschijnlijk nog steeds waar. Maar dat betekent niet dat ik het niet meer mag proberen. Dus ik ga hier proberen trucjes op te doen. Oh, nu zie ik het pas. En een klein bordje hierop. Een dingetje. Vuurtje. Wolkies. En regenboog. En een zon. Ja, superleuk. Nou, ik dacht, daar kan ik ook een leuke shirt bij aan doen. Dus ik heb dit vrolijke gekleurde. En deze zwarte broek. En ik heb ook schoenen aangedaan die ik normaal gesproken nooit meer aandoe. Omdat ze eigenlijk kapot zijn. En ik dacht, als ik met mijn nieuwe schoenen over dit heen ga, gaan ze kapot. Ik heb een video opgezocht met 5 makkelijkste trucjes. Het zijn, zullen we zeggen, dingen waarvan je denkt van, maar dat zijn helemaal geen trucjes. Omdat het gewoon echt super simpele dingen zijn. Trick 1 is als je je broek zo koppen. Heb je schoenen eronder, daarom heb ik deze oude aangedaan. En dan spring je. En dan ga ik het zo. En dan spring je erop. En dan is dat de truc. Oh my god! Hop. Ik had net 1 keer dat ik het gevoel had dat ik mijn rug bijna brak. En daarna stond ik op de zijkant. Oké. Aan de ene kant ging het in het grind goed en wil ik het heel graag hier proberen op het steen, maar aan de andere kant, ik durf het niet. Oh my god, oh my god, ik did it. Ik ga nu nog een keer degene doen die ik net deed, maar dan zonder bescherming. Woehoe, geslaagd. Wat ik net bij de deur deed, deed ik 1 keer en daarna nooit meer. Oh.
Gelukt! Vandaag is de allerlaatste dag voor deze video dat ik ga skateboarden. En ik heb hier dan ook de pennyboard van mijn zusje. En zoals je ziet is hij super fel neon. Dus ik dacht heel vrolijk, ik doe daar deze felle trui bij. Maar het is super heet, dus dat wordt hem niet. Ik heb een wit shirt en een zwarte broek. En nee, die kan je niet zien. Ik heb trouwens echt spierpijn van de afgelopen dagen. Maar let's go! Beter dan dit gaat de zonsondergang denk ik niet meer worden, maar ja, wel mooi. En dat heeft alles te maken met het warme weer volgens mij, want daardoor is een soort van gekke laag in de lucht. Maar ja, ik heb geen verstand van, dus ik zeg eigenlijk ook maar wat. Ik was eigenlijk van plan om hier een mooie thumbnail te maken, maar ik kies er gewoon eentje van een leuk shot waar ik val of zo. En de zon is nu al volgens mij onder, dus jammer dan. Matched! Oh, gaten. Dat gebeurt ook al eens. Ja, skateboarden is wel echt een van de beste dingen die ik heb geleerd in deze pandemietijd. Ik heb gewoon geleerd om vooral dingen te doen waarvan je denkt, dat kan ik niet. Ik wil je heel erg bedanken dat je naar deze video hebt gekeken. En tot de volgende keer. Like, abonneer. Doei doei. Dit is echt de beste weg ever. Hey.